Oeh. Ik heb me net zo goed verstapt, je valt niet. Zeg maar, ik ga gewoon een stuk vast op je stuk blijven. Weet wat? Ik word maar mal, deze ronde. Moet even nog. Ik geloof mezelf. Ik zei! Ben Rolf Jan! Goeie. Mollen. Een Naaien. dij. Een Naaien. vlag. Juist, een naaie vlag. We zijn even aan het ontbijten en ik zit nog even een make-up kop smieten en wat kleren aan. En dan gaat Ilda Joet voor het eerst naar de bennenopvang om even te wennen, Ilda. Waar is de bal al op? Maar ik moet winnen. Wat zei je nou? De mij staat wel in mij om te brengen. Zullen we dat doen? Ja, maar ik kan een keer naar de met ties of zo. Oh, nou, dan kan wel eens even een shit. Ja, Ilda, ik maak je nog een stukje bal. Dank je. Ja, maar. Nog hier? Doe we. Hoi, wie ben ik Klever? Wie gaan naar de bennenopvang van Ildo. En dan is Joet een beetje verder, het loopt met Joet nog thuis. Ja. En dan vanaf na je week en dan gaat ze elke man je mannen naar de bennenopvang. Ja. Met naar de omroep daar. Ja. Zo doen we dat. Maar met elke man die naar de omroep. Ja, ik ga met elke man je mannen heen. Nou, Ildo hier het voetendrechts wil naar haar zin. Een mooi bandje bij de orenbandjes. Ik ben een heel prettig bandje van haar leeftijd. Het is hartstikke leuk volgens mij. Zaak is, die mocht even maaien, dus die had even shoot en wie en die is een spannen gaan. En ik had dus Joet even de hand vrij. Ik ging Joet nog net naar het werk. Dan ben ik nog een beetje in de buurt, mocht er wat wezen. Dus ik ging even wat kwartskippen, dus wel wat huishouden dingetjes doen. Dan ik ben nog net tapfit, dus het komt net heel brood uit. Dus ja, even wat dingen zonder dat ik de benen om me heen. Hij is echt wel een keer lekker. Dan kun je het zien in zijn hut. Dus zo zeggen ik geniet er maar gewoon even van. Dat doe ik. Nou, Ildo had het echt schitterend hoor. Dus dat is mooi. Lijkt nou even lekker op bed, die weer ook kapot. Dat snap ik wel, de hele moane boete. Ik ga zaken, Rolf Jan ophellen, Teetske en Jara. En Rolf Jan en zaken ben alvast naar boeten. Ik wacht je nog even op Teetske en Jara. Want ze gaan blikspuit watchen. Nou, dat deed ik vroeger ook altijd. Ze had nog net jij die in. Ik had al wel even een uitlijn, maar ik zei ik er wel even bij mij om een beetje uit te lezen hoe het ongeveer maakt. Ja, een beetje jeugdsentiment, want het wie vroeger mijn favoriete speeltje. Dus ik lees het hier maar aan snack wel uit hoe dat ongeveer werkt, blikspuit. Ja, leven. Die is hier bijna de piepen nu. Oeh, hebben we die omheen gelijk? Ja. Oh, super. Ja, maar die chocola en piepen nu niet. Dat is net echt handig. Dankjewel. Dus ik zo'n boefje, hier vind ik van alles, hè? Ik moet er dan net mee weg. Ik wil hem met me weg. Stoem deze keer wezen? Ja, ja, daar is hem. Ik zit er weer. Dan mijn zaak, even, ik lees het even uit, want ik had wel in met lijn, maar zaken, Jaren is hem. Zaken skopt de bal voort. Dan moet Jaren zo gauw mogelijk probeer je die bal te pakken. En de oren moeten proberen je hun zo snel mogelijk te verstappen, voordat Jaren de bal weer op het plakje hier de dellijn had. Verstap je jongens, verstap je! Oeh, oeh. Jaren pakt nou de bal, die leidt hem weer op hetzelfde plakje del. Ons lijst hem op het put, hé. Dan bloot op het bed te lezen. Nou ja. Ja, zo, ja. Oké, en nu is het de bedoeling dat Jara gewoon ziekert. En ze draait ze in je shirt, maar ze zo gauw mogelijk naar de bal en dan zei ze buurt. Zaken achter op het ding. Buurtzaken, oké, zaken die is al. Dan moet zaken hier wachtje gaan. Nou, dan gaat Jara op ziek naar de volgende. Ik had er net ergens hier op de bier. Ik weet echt niet wat er wordt binnen, want ze bent. Ik wil gewoon die kant op. Maar is niks, zei de zaken. Verrassing van Jara, joh. Nou, dit is echt heel leuk. Dus stel nou dat Jaren alle je vindt, en dan wie zaken als eerste voelt, dan is zaken bij het volgende potje. Zo werkt dat. Oeh, dat is een verlas de hele groep? Verlas zichzelf. Ah, verlas zichzelf. Dan is zaken maar. Maar stek zei ze, maar smek voetskoppen en dan zei ze verlas de hele groep. Oh, oké. Dan is zaken weer vrij. Verstap je. Maar Jaren de bal weer pakken. Nou, dit gebeurde vroeger ook wel eens. En dan koert zo'n hele middag dat het virus. Toen hier weer de regel bedacht van... Hey, doe mij ze maximaal 2 keer achter elkaar wijzen. Anders is het net eerlijk. Dus 2 keer achter elkaar wijzen en dan moest in je ozen wijzen. Buurteertje, ja. Ja, dat wordt heel iets verder van de bal aan. Heel stoer. Zie, we zijn weer lezen de bal maar in de put. Want zie je waait er zelfs uit. Of we toen bij in de put lezen. Oh, dat is wel wat sneu. Hast die een show, ja? Oh!
Nou, jaren ze alle jaar voen. En Teetske weer de eerste. Dus nee, nou is Teetske weer de eerste voen. Dus nou is Teetske. En dan mag Rolf Jan de bal weer voortskoppen. Zet hem op. 3, 2, 1, go! Ik doe hek mij. Rennen! Ik ben benieuwd dat ze mee finishen. Jammer. Zelfs niet. Oepsie. Klutsje boven de tafel is. Net handig. Verlas de hele pap. Oh, dan ben ik weer vrij zeker. Kom maar weer eens even stapje aan, Lin. Hoe zou ik wel jongen met de kennik hier? Oh. Ik heb me net zo goed verstapje van me. Chips. Hier is me al weg. Dat was heel vast. Hoe vaak ben je nou weg? Dit bent de tweede keer? Ja, Oké, ik doe... Maar doe die verstapje, ja? Oh, Oh ja. Oh nee. Oh ja, Ralin. Heb dat niks. Oh. Buurtzaken. Nou, alleen de Rolf Jan nog. Rolf Jan, doe kist hun nog redden, hè? Rolf Jan! Teetske, wat is ziekje, hè? Ik ga het wachten. Rolf Jan! Stop. Ja, maar Rolf Jan is hem dan het best, toch? Waar gaat dan het skopt? Ik. Dan maar jaren nog het skop. vier skoppen. Nee, dat is dan niks, joh. Dan was ze hem op een heel gek plak skoppen, dat er net samen krijt. Verstap je! Lekker skop, ja. Oh, zeker even helpen? Je lijkt op zoutbeeld. Dat maakt me net op, joh. Nou ja? Zeker dat ik daar gewoon een stoep vast op een stuk lezen. Weet je wat? Hoppa! De hek is op een bezem. Ja, gauw even stapje. Skoppen, ja. Ik help Rolf Jan. Zaken, doe maar eens die verstapje. Rolf Jan met de bal weer ophellen. Ja, dan maar eens nog even. Teetske had hij bevrijd. Oh, maar waarom een bezem? Ik got maar mal deze ronde. Ja, kom op. Ja. Yes. Verlos mezelf, zeg. Verlos mezelf. Oh, je bent al hier verloren. Daar is de... Oh, daar is... Ze zijn er alle jaren. Applausje voor jezelf, jongens. Woe! Ik kom heel aan. Oké, zaken is hem. Rolf Jan gaat de bal skoppen. Ik zit nu achter. Maar hij is net op hetzelfde plak, hè? Nou moest echt... Nou moest het. Nou moest probeer je de bal te pakken. Of je ergens. Dit is naar daar. Oké, zaken, dan kijk de bal pakken. Maar dan... Daar komt de lezen, dus ik een beetje mee. Oké, Rolf Jan, je zit een teetkiezen. 3, 2, 1. Goeie waarp, Rolf Jan. Voortrennen. Rolf Jan, zeg maar een beetje beelkorn. Kijk, doe ik op vlag. We zijn hier bij de skin. En we zitten bij pelletbakken. Ja, en we staan op pellet. Zullen we aan de zon? Nee, want ik is dus makkie fine. Nee, daarachter. Ik ook mezelf verlossen, doe ik. Kom, verlos jezelf. Kom. Kom, 3, 2, 1. Kom, we rennen. Wil je mezelf verlossen? Weet je of jij bij u nog zaken die rennen daar? Ja, oké. Als je dat ze wel vinden kan. Bitzaken! Nee! Oké. Doe mijn voetje. Oké.
zei je altijd beter, Rolf-Jan. Rolf-Jan, helaas wie is het toen ik vond. Maar doe jij het mee is net helaas. Maar helaas. Ja, kom. Ik won het mee. Mag ik even een stopje? Het eten staat in de oven. Rolf-Jan is krijgt naar huis. Wie eet overschotel met kipfilet en griempen. Lekker. Dus, nou ja, je hebt gezien dat ik iedere dag van de morgen naar de benopvang bracht voor de eerste keer. Dat ging echt super goed. Ik had een boodschap best. Ik ga naar huis wat dingetjes doen. Ik ga nog lekker eten zien. De jeugd had ik even geleerd hoe het blikspak maakt. En wat vond je hem ervan? Nee, ik wist het al. Ja, maar vond je het leuk om te spelen? Ja, leuk toch? Ja. Dus dat kan wel eens vaker. Oren keer maar wat meer jeugd. Ja. Eigenlijk was het een hele grote groep. Mijn hele groep. En misschien Pik Rutten mij. Dat is ook wel leuk. Pik Rutten mij nog. Laurens en Ruben. Ja. En ik, wie dacht ik? Hele grutten, hele hoorn. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtong omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op je tablet als je telefoon. En wat zei ze dan?